De vrijwilligers van de stichting Present de Waarden binnen moas betitel in het spier. Hier in Boetenpost wordt bijgelijks een nieuwe schutting doorpleetst en matten 4 uitgroeven worden. Dit is voor mensen die heel graag hun tuin weer op orde willen maken, willen hebben. Mensen die daar niet zelf toe in staat zijn, omdat het zeg maar, door allerlei omstandigheden verrommeld is, niet bijgehouden is. Het zijn mensen die dus wel iets met tuinen hebben, met groen. Van de morgen werk je de vrijwilligers in de tuin van Doetie Dauma van Boetenpost. Zij koeien de oranieren net opbrengen om wat onder de tuin te dwaan. Door omstandigheden wie alles heel wat verwilderd. En ik zeg er eigenlijk geen gat in. Tot een hulpverlenster van mij, die kreeg een berichtje van dat dit project er weer van Present, dat ze wat tuinen opknapten. Ik schaam je me echt wel. Ben ik al hinnestapt. Denk ik, schroom niet, het levert zamprotten op. Echt weer, het is, ik ben dolgelukkig dat ik erop zet heb. De vrijwilligers helpen over een lange periode met het werk in de tuin. Maar de bewoner wordt in het voor een plan maken. Een groepje vrijwilligers steekt daarna de handen uit de mouwen. Het belangrijkste is natuurlijk dat je een oor helpen kan om weer een beetje fatsoenlijk te leven en te genieten van de omgeving. Willen van hebben. En dat we als dorp ook zien kunnen van, het is hier knap en creërs. Om meer mensen helpen te kunnen, ziet de stichting nog extra vrijwilligers. Daarbij is affiniteit met putjes Boetendoor wel wichtig. Het is snoeien, het is schoonmaken, aanplanten. Vaak is ook de schutting een ding. Die moet soms verplaatst worden, soms moet er een nieuw stuk in. Dus mensen die wat timmervaardigheden hebben, die zijn ook zeer welkom.